een bepaald moment denk je, ach, moet het weer? Maar als het de tijd weer is en het wordt mooi waar. Ik woon zelf ook aan de Veert. Nou ja, dan is het prachtig om het toch weer te doen. Het is alle dagen anders. Contact met de mensen. Ook met de mensen die dus om de vaart heen gaan, de bekenden die je tegenkomt. Het is een hoi, het is een hoi. En ja, lekker bezig wezen. Dat is het hem. Dat is uiteindelijk de grootste hap. Van waarom vind je het zo leuk? Ja, je bent er lichamelijk bezig. Je zit niet op een kantoor. Maar dan word je hartstikke gek. We hebben van de provincie een fiets en een elektrische fiets. Maar ik ben nog lang maar rustig zijn te lui om te fietsen. Ik neem mijn eigen scooter mee en dan rijd ik dan bij de bergen langs. Wij zijn hier samen met z'n tweeën. Gaan we dus 10 bruggen hebben wij en een sluis. En dan van die 10 bruggen ben er 3 elektrisch en de rest is ophaalbrug af en draai zoals dit hier zoals. En dat is allemaal handbediend. Nee, ik ben 40 jaar geleden uit Drenthe naar Lippenhuizen verhuizen. Daar heb ik een bagenbedrijf gekocht. En ik ben 15 jaar bagenboer geweest. En door de regelgeving denk ik van, nou, het is wel goed. Ik ga wat anders doen. Ja, maar ik doe altijd alle dingen waar ik zin aan heb. Ik bedoel, dat zeg ik ook tegen de jeugd. Zoek een baan op wat je leuk vindt. Heb je ook geen last van burn-out? Ja, maar dit heeft nostalgie. Dit is zoals het vroeger al was. En dat vinden heel veel mensen ook leuk. En ook toeschouwers. Die zeggen dan van, ja, wat doen jullie nou? Ja, nou, gewoon puur met hand. De deuren opengooien en de deuren dichtgooien. De rinketten bedienen. Er is niks elektrisch. Alleen een aantal bruggen, maar ook, hier ben ook nog bruggen, dus die door hand bediend worden. Ja, dat is lekker. Ja, nou, meestal hebben ze het onder elkaar, hè? De passagiers op één schip die hebben vaak meestal ruzie, want de een heeft het zo in de kop en de ander heeft het zo in de kop. En dan loopt het niet wat ze willen. En dan, dan giet het wel eens mis. Maar hier op de turfroute valt het meestal wel mee. Hè? Het is nooit zo smoordruk. En goed, we staan erbij, dus ja, er kan eigenlijk weinig gebeuren. Goede vaart! We zijn vandaag voor het eerst weer los en we hadden nog 2 bootjes aan, dus ja, heerlijk. En we hebben 4 maanden te gaan, tot half september en dan stoppen we weer.